Ik zit hier gezellig bij Frans Bauer op de bank in Lego World. En ik wil iedereen thuis even de groeten doen. Hier komt iemand. Mijn naam is William en ik doe de groeten aan Jonathan, aan Ivana, aan Roderick Brakel. Hey Fransje. Alles Kitman. En wij doen de groeten aan onze vriendinnen van Landsteden. Bas Ardes, Henk de stageloper bij ons. Ik doe de groeten aan mijn moeder, mijn ouders en de rest die ik ken. Ik mijn ouders, al mijn vrienden, de hele school eigenlijk. Frans Bauer. Ik ben Mike. Wij zijn Eloïse en Susanne. En wij doen jullie allemaal de groeten thuis. En ik wil graag de groeten doen aan mijn zusje Naomi. Gerard Ardes en ook Debbers. Je weet wel, Debbie van. En de groeten thuis. Aju.